je gauw naar dit verhaal. Nee, de merk. Cornelia rent met Tomke en Romke oer de merk. Zo, Cornelia keepert jirpels en watteltjes bij een kreemke. dat kan in de tas. Recien, wat moeten we nog meer hebben? Ik rook wat lekkers. Ik rook patat, Cornelia. Daar is een patatcrème. Ja, dat roek ik. En ik roek frikandellen, Tomke. Oeh, yummy. Nou, ik krijg zin om wat. Maar maak een bakje patat, Cornelia. Nee, Tomke, toen krijgt geen patat. Wij eten lekker thuis. Ik maak je aan het bak appels met watteltjes en ik bak vis. Oh, ik ben net vergeten om naar de viscrème te gaan om vis te keepjen. Nou, Tomke shot leuk. Maar dat jouwt hem niet. Hij krijgt geen patat. Cornelia wil eerst nog even bij de lapkeskeepman sjen. Ze sneupt tussen de kleurde lapkes. Ik roek weer wat lekkers. Worst. Waar komt dat lekkere gurken bij? Romke giet op onderziek uit. Een eindje verderop stiert een kreemke met oier lekkere wasten. De baas van het kreemke snijdt stukjes wast op een planken. Die maaien de meesten kruwen. Romke rent naar het kreemke ta en giet met de poortjes omheen gesteen te wachten. Sjoe Norris, waar hebben we hier? Zo'n klant heb ik nog nooit gehoord. Was het ek een stukje wast ha? Oh, jawel. Het wetter rint romkomen tosken. De keerman neemt een stukje wast van het plankje en smiet dat Nou, hier dan. naar Romke ta. Hap, doet Romke. Hij voert de wast. Oh, mag ik nog een stukje? Het smaakt zo lekker. Nou, vooruit dan maar. Eén stukje nog. Maar dan eerst weer verder, hè? Ons sokkenklanten vertje ik dit. De wast verdwijnt huppakee in Romke zijn buik. Oh, nou, dankjewel. Dan rent hij weer verder. Wat roek ik nou weer? Ik roek visk. Hey, Cornelia maakt nog visk van bij de watteltjes en de bakte appels. Wacht je, ik ben een knappe hoen. Ik kan haar best helpen. Er staan kisten met ijs. En in dat ijs liggen een heleboel visken. Ze bloeien ze koud en kunnen ze net bejaren. Er liggen grutte en lietse visken, dikke en tinnen. Goh, wat een protte visken. Zoenen ze nog libje? Heel voorzichtig viel Romke met zijn poortje onder een grutte, platte visk. Nee, de visk beweegt net. Hij is daar. Romke zijn poortje wordt een beetje koud. Hé, wat was dat bij mijn visk? Die visk is net voor hondjes. Gauw, foto. Nou, zus, ik dacht niet, Jer. Ik bleef je mooi staan. Er komen een man en een vrouw bij de viscrème. ik krijg 2 van die visjes. De visboer shut nou net meer naar Romke. Oké. Hij had het te druk. Wist wat? Ik neem een krutte viskmooi van Cornelia, dan is ze gauw klaar. Sjen, welke visk zal ik uitkiezen? Ik zeg al hier. Oh, visken, je sjonken wel een beetje hier. Nou ja. 1, 2, 3. Romke doet een hap en de krutte visk zit al in zijn bek. Nou, gauw naar Cornelia. Hij draaft voort. Hé, hier nou. Maar wat is dat nog? Hé, De visboer shot Romke. Maar zijn visk in de bek. kom erom, stomme hoen. Dat is mijn visk. Hoort de dief, pak hem. Romke zit achter de crème van het ziensboerdel en om de koekjescrème heen.
De visboer vlucht achter hem aan. De meesten bleven stil. Ze leidt je om dat gekke hoentje met die vis in de bek. En dan is Romke bij de kreem met lapkes. Hij leidt gauw de grote vis voor Cornelia del. Nou, wat is hier aan de hand? Romke, waar komt die grote vis kwijt? Wat hast u hier? Daar komt de visboer ik al aan draven. Dat hoentje, dat had een vis van mij stellen. Samen waarnaam, zonder te betalen. Is dat vier, Romke? Nou, ik wil alleen maar helpen, Cornelia. Toen moest ons viska bij de worteltjes en de bakte appels. Nou, hier is de vis. En ik heb een hele grote uitzocht. Lekker, man. Ja, du kist net zomaar wat mij nemen zonder te betalen, Romke. Correct. Oh ja. Ja, dat wil ik helemaal vergeten, Cornelia. Cornelia praat eventjes met de visboer. Nou, vooruit dan maar. Had het maar net weddocht. Daar kun je ook van de brongen. Cornelia helpt de beurs uit de tas en betelt de man voor de vis. Alsjeblieft. Nou ja, dank u wel. En de vis? Gelukkig had de lapke-keertman nog wel een tasje om de grote koude vis in mij te nemen. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.